Goeiemiddag. En waar willen jou de groeten van uw Dokkum doen? Had al hoe de microfoon het op iets. De groeten uit Dokkum. Ja, aan wie wilt u de groeten doen vanuit Dokkum? Aan al mijn kinderen in het land. Mijn huid. En hoe heet die heid? Huisbed. Mijn vriendinnen. En hotel van de Vaart. Mijn collega's. Drachten. Ik wil de groeten doen aan mijn zus Ingrid en Erik en aan al mijn collega's van de buurtzorg. De groeten aan de veteranen uit de Westrijn. En waar was de groetjes doen? Beppe Boukje. Doe wat maar even aan alle Bijltse bloempjes van familie Hiemstra. Nou, ik wil langs van de groeten van aan mijn zoon Erwin en die andere zoon Roland en Hilly en de vrouw en de lietse bandjes. Verder en Jorrit. Doe maar ons uit mem. En hoe heette ze? Wiets en Wietske. En waar was de groeten doen van uw Dokkum? Mijn huid en mijn pakers en beppers. En jij, wil jij ook de groetjes doen aan iemand vanuit Dokkum? Ja, mijn vader en mijn moeder en mijn zus. Aan papa. En hoe heet je papa? Klaas. Aan onze familie aan de andere kant van Nederland. De groeten aan Jaap. Wie is Jaap? Uit Grun. Hoe een Rennie. En waar willen jou de groeten doen? Aan heel Dokkum en aan de organisatie van de Admiraliteitsdagen.